Ja, goedemiddag burgemeester. welkom. Nou, Ja, zo, box, ja. Fijn dat u er bent. met ten harte zijn. Ja, Goedemiddag. goed zo. Ik zie een heleboel mensen, dus U gaat er even naartoe, heel goed. Ja. U bent in grote getalen opgekomen. Met een boodschap. Nou, ik denk niet dat wij dit toch goed vertellen, of wel? Nou ja, ik neem aan dat u daar hiervoor bent. U bent hier toch niet gekomen om niks te zeggen? Nee, Harold? maar goed, het is duidelijk dat het watergebied moet blijven zoals het nu is en dat er dus absoluut geen veranderingen moet komen wat boringen betreft, kabels betreft en noem het maar op, dat het absoluut op deze manier moet blijven. Dus gewoon van het water afblijven, heel duidelijk. Cruciaal, ook voor mij, is dat er geen schade aangericht wordt aan de Waddenzee. Als de onderzoeken aangeven dat die schade niet aangericht wordt, heb ik ook niet het recht om die vergunning af te wijzen. Mag gewoon niet van de wet. Op dit moment geven de onderzoeken aan dat die schade niet te verwachten is. De procedure loopt nog, maar ik wil wel eerlijk naar u zijn. Als het beeld blijft dat die schade niet te verwachten is, heb ik ook geen mogelijkheid om de vergunning af te wijzen.